Ik ben Nienke Laverman en ik ben zangeres en liedjesschrijver. Ja, 6 uur thuis, dat kregen wij vroeger altijd te jaren als we voordat we in te boetsen en dan als de klokken juist 6 keer, dan wist thuis komen eten. Dus voor mij is het iets heel vertrouwd. Zitten we maar denken aan thuis en aan Friesland. Ja. Het lied gaat erover dat we net de volle vromsjem matten, dus net de volle zien wat we vroeger wie en wat we, maar dat we vooruit zien matten, dat we dwaren matten om te dreamen en misschien al nooit denken matten hoe we heen willen. Dus eigenlijk die klokken die dus in het lied die het 6 uur thuis leren, die leiden dus eigenlijk een naaie tijd in. Zit ik een zin in, letterlijk, yes, de klokken, de toekomst stropt om die. Daar gaat het toe. Zelf vind ik de bridge het mooiste stukje. Dat is dus net het refrein of het couplet, maar dat is het stukje dat komt na het tweede refrein en dan gaat het even helemaal waarom, wordt het helemaal lied. En wat ik daar zie is, vertel mij wat je net wist en ik volg je. Dus het gaat erover van, dwang mij het onbekende in te gaan, wat we net weten, en ik geef me die mooi en dat trekt het mij. Er doen een heel soort mensen mee aan de uitvoering van het lied. Bij de opname al hier we bijvoorbeeld het NNO, het Noord-Nederlands Orkest, Krut Symfonieorkest, viool, blazen, slagwerk, alles erop en eraan. We hebben maar koorwerken, dus een koor van volwassenen, maar een koor van band. En bij de opening wordt het eigenlijk alleen en dan maar Krut, er komen er heel wat meer mensen bij, meer muzikanten komen er nog bij. En we hopen uiteindelijk wel een koor van misschien wel 1000 man bij elkaar te krijgen. De band gaat hopelijk hun hele eigen versie van het lied maken. Je hebt natuurlijk straks wel de track die wij ervan maken hebben. Maar dat is uw versie en we vinden het heel leuk om te horen wat Jim daar maar dansen. Dus ik ben heel benieuwd wat eruit komt. Dus maak je er iets moois van.